kijken, dan kom je aan de deur tussen 9 en 6, die heet Paul. En dan Koos, ik weet het ook niet. Ja, ik weet, dat zeg ik ook nog, maar hij reageert nergens op. Kan ook niet meer bereiken, Koos is weg. Ja, dat klopt precies. Ja, nou, als ik dus in zijn kamer loop, zie ik alleen nog maar een tekening aan de wand. Ik zie alleen nog maar de stapjes die hij in de badkamer zitten. En natuurlijk was zijn vader niet zo goed voor hem, maar Is eentje. Ja, arme Paul. Is eentje. Oh, ik spreek met de vrouw van Paul. Hallo. Doe. Weet jij wel hoe lief Paul is? Hoe hard hij zijn best doet? Wat voor een lieve man dat is? En hoe goed hij voor zijn kinderen zorgt?